voorstellen. Dit is Maarten. Hoi! Oh, jullie? Ja, graag. Ja, ik mag wel een goed doen, maar dan heb ik tijd nodig. Ja, ben ik niet bezig. We hebben hier de gitaar aan dansen. Sheila! Daarnaast, die knappe jongen, dat is Brian. En daarnaast zit nog een knappe jongen. Dat is geen man dit. Dat is Wouter. Ja, daarachter zit ook iemand als je hem ziet. Hij is minder knap, dus heel fijn dat hij daar zit. Maar dat is Brian. Dames, hij schrijft gezelschap. Ja. Ah, dat is net gewoon een bruiloft dit, hè? Moet je die kleine mafketel natuurlijk met de microfoon niet vergeten? Dat is Dennis Bartels! Dennis Bartels! Nee, oké. Kom op jongens. Dennis Bartels. Ik ben blijkbaar de enige met een achternaam, dus... Ja, jij zal onze speciaal zijn, dus...